Goeiedag, mijn naam is Erwin van Geitenbeek en ik wil u vandaag iets gaan vertellen over radiologie in onze kliniek. Radiologie is niets anders dan de wetenschap die zich bezighoudt met het maken van röntgenopnamen. Opnamen om te kijken of er iets aan een dier mankeert. De dieren worden hier geröntgend in een speciale ruimte die helemaal gecertificeerd is en jaarlijks onder controle is onderworpen is op de veiligheid. Wij werken met een direct system, dus eigenlijk hebben we heel weinig ontwikkeling. We kunnen eigenlijk een foto gewoon schieten en we hebben daar direct een plaatje van. Het komt voor dat wij dieren dus röntgenen en in die röntgenen moeten we die dieren vaak onder bepaalde posities neerleggen. We moeten ze vaak strekken, we moeten vaak een elleboog naar links of naar rechts draaien. Met andere woorden, allemaal ongemakkelijke posities voor uw dier. Afhankelijk of uw dier nu makkelijk van karakter is, wat angstig, wat teruggetrokken, kan dat best nog wel eens wat problemen opleveren. Vandaar dat wij vaak de dieren een kleine sedatie toedienen. Een soort van glaasje rode wijn, wat je wat opdrinkt, waardoor je wat versuft raakt. Daardoor heb je twee voordelen. Het eerste is, je dier wordt niet bang voor de dierenarts. Want angst en allerlei geweld wat soms gebruikt moet worden om zo'n dier in een bepaalde positie te krijgen, leidt er niet toe dat de volgende keer uw dier ook makkelijk weer bij ons naar binnen komt. En dat willen wij niet. Het tweede is, röntgenstralen zijn natuurlijk niet ongevaarlijk. Het is daarbij gewoon verstandig dat er zo min mogelijk röntgenstralen gemaakt worden, met andere woorden zo min mogelijk opnames. Dus een dier wat stil ligt, daar is veel sneller ook een diagnose op röntgenologisch gebied van te maken. Na de verdoving geven wij altijd een soort van oplosmiddel als injectie, waardoor de verdoving weer uitwerkt en uw dier eigenlijk weer net zo fit als dat hij binnenkwam, weer naar huis gaat. Dus eigenlijk geen belasting voor uw dier ook. Dit is een beetje hoe wij te werk gaan binnen onze kliniek op het gebied van röntgenfoto's en ik wilde dit graag met u delen.